Windmolenpark Friesland had onderzoek dien naar verskate opstellings. Zij waarschuwde de gemeente Zuidwest-Friesland dat er 5 of 6 rieren moenen nodig binnen om genoeg stroomleveren te kunnen. Deputaire Konst is bekend met deze opvatting. Er zijn heel veel dingen in die ik wil jeder jet hier. Ik denk dat het windpark op de Oosterdijk dat het net een makkelijke zaak is. Dus een heel soort van de dingen die dan de groot opschruin heeft, ja, die deel ik wel met hem. Wat is er nou nog mogelijk dan? Dat weten wij net precies. Wij weten dat net in procedure net. Er is alleen maar wat mogelijk op de Oosterdijk als de minister zei van ik wil dat wel onderzoeken. En het tweede is, en dat is die brief van Arne de Groot vol mij, wat er technisch mogelijk is op de Oosterdijk. De gemeente had man die een extra rietskeerkomsten om de brief te jochten. Een soort indruk had de brief likwijls net maken. Die lopen denk ik iets voor de troepen vooruit, want het is juist Provinciale Staten die heel helder heeft aangegeven willen een lijnopstelling langs de Afsluitdijk. En daar moet nu eerst een goed onderzoek voor uitgevoerd worden. En die uitdaging ligt bij de gedeputeerde Konst. Deputaire Konst zal nijwieken met minister Kamp om tafel om verder te praten over de windmolen in Friesland. In het vaste plak gaan wij naar wieken praten met de minister of met het ministerie. Hebben wij nog de ruimte om te zien dat de Oosterdijk een alternatief is voor de windmolens in het IJsselmeer of bij het IJsselmeer. Of bij de Oosterdijk. Als de minister zei, nou daar wil ik wel mee naar zien, dan pas komen wij, vind ik, aan de tweede vraag daar. En hoe zou dat kennen dan?